Nou, ik vind het hier geweldig. Het is alsof ik hier thuis ben in Drenthe, waar ik geboren ben. Is dat nou niet prachtig? Nou. Ik voel me het beste thuis bij mezelf, in terwijl ik bij mijn bloedeigen vrouw. Maar Pieter Balsa uit de woorden, dat vind ik prima. Ik een aardige fan trouwens. Maar wij veel helemaal thuis. Helemaal thuis, in mijn dorp. Oh, wat sterk. Waarom? Waarom? Omdat we daar al in Fries praten. Mooi. Ik ben het werk al even vertellen, man. De vrouw zit bij Wiebe van der Zee. Ik hoop net dat ze wat keepie geeft. Want zo voel je dat hak ik dan mee. Nou, dat ben je het wel.